Ja. Kijk, ik zelf wil wel anoniem blijven. 7 april is hij doodgeschoten. Ja, zelf anoniem blijven. Maar ik weet zelf wel een paar getuigen die kunnen praten ook en die het gewoon echt hebben gezien. Want het was een warme dag. Het is hier een paar straten achterop gebeurd. Kijk, Mike Stok zelf kwam uit een gebroken gezin en had een hele grote mond. Hij stond bekend als vechtersbaas, maar kreeg altijd klappen door zijn grote mond. En zelf vocht hij nooit. Ja, het was de liefste jongen, dat was hij absoluut niet. En heel veel mensen wensen hem ook dood, want hij heeft hele domme uitspraken. Ook tegen kleine kinderen komt hij kankerzwart te zeggen en dat soort dingen. Dus hij kreeg gewoon vaak klappen door zijn domme gedrag. Dus heel veel mensen mochten hem niet, maar hij was wel ook heel direct. Dus heel veel mensen mochten hem ook wel, want hij was gewoon straight to the point. En hij was best wel eerlijk en hij was toch, vind ik, persoonlijk slimmer dan de gemiddelde mens. In ieder geval qua, als je, ja, wat jij ook allemaal weet wat er gebeurt in de wereld. Snap je? Nou, die dag, hij heeft, en zo ben ik ook, ik heb ook wat filmpjes over, wat ik nog niet gepubliceerd, of niet heb gegooid op YouTube, ook over stadswachten hier zo, hoe die hier zijn. Want deze stadswachten, die lappen zelf de regels ook aan de laars. En ook ik heb ook een filmpje van een agent zelf, die mij ook in de boeien wil slaan, terwijl hij helemaal geen enkele reden heeft. Dat heb ik ook nog nooit niet op YouTube gegooid, want ik ben gewoon bang geworden. Maar Michael, die had hondjes, en het was ook de eerste lekkere warme dag ook toevallig, die 7 april. En één hondje had 3 poten. Dus die kon hij gewoon niet aanlijnen. Want dat is dus gewoon niet mogelijk, snap je? En hij had meerdere malen lag hij in de clinch met de stadswacht, want dan kreeg hij bekeuringen. Nou, er was ook altijd iemand die geen idee bij zich had. Dus hij had altijd vaak, lag hij in de clinch met de stadswacht, dat is gewoon zo. Aan de ene kant heeft hij dat aan zichzelf te danken, aan de andere kant ook weer niet, vind ik. Maar wat op die dag gebeurde is, ja, ze hebben hem zeg maar betrapt dat hij zijn hondje niet had aangelijnd. Er waren 2 vrouwelijke stadswachten, die heeft hij helemaal de tering gescholden, zeg maar. Die hebben hem ook proberen beet te houden. En waarschijnlijk heeft hij ook zelfs een bekeuring gehad. En toen is er een buurman gekomen. En die heeft die 2 stadswachten, zeg maar, die is gesprongen, zeg maar. En die heeft hem een klap verkocht. Daardoor had hij een tand door zijn lip. En dat bloedde op zijn borst ook, zeg maar. Toen is hij naar huis gegaan. Dat zijn, zeg maar, 2 blokjes verderop. Dus aan de zijkant. En hij woonde net, zeg maar, een stukje verder om de hoek. Dus zover was het niet. Heeft hij zijn hondjes thuis gegooid. En heeft hij een wandelstok gepakt. Een Zwitserse wandelstok. En echt een wandelstok, Martin. Is hij met zijn grote mond, hoe die echt was, heel dom, is hij naar buiten gerend met een hoop boeha, weet je wel, om die man een klap te verkopen met een stok of iemand te dreigen. Want het was eigenlijk meer een lafaard. Maar ja, en toen was er een agent aanwezig, die door de stadswacht is opgeroepen. En die was een burgeragent op de fiets. En die is aangekomen en die trok zijn wapen gelijk, want die zag Michael de hoek omkomen met een stok. En er was nog een redelijke grote afstand zelfs. Die agent is gelijk. Nee, echt niet. Kijk maar bij meneer Jansen, het bureau van Jansen advocaten, zeg maar. Kijk maar wat meneer Jansen, zoek maar een beetje op Google. Die zegt het ook dat het absoluut niet waar is. En dat is ook niet waar. En het is eigenlijk nog een beetje een soort een buurt. Ons kent ons al, als je begrijpt wat ik bedoel. Dus alle families zijn hier zo, we kennen elkaar goed, gelukkig. En wat gebeurt er? Die agent die ziet aan de hoek omkomen met zijn wandelstok, zwaaiend en een grote bek. En die heeft dus een pistool op hem gericht. Maar Mike, die ziet die agent, maar die agent is een burger, dus hij weet ook niet wat er aan de hand is. Hij ziet niet dat het een politieagent is. Is hij gelijk weggerend? En op het moment dat hij wegrent, schiet hij vent zijn magazijn leeg op hem. Hij heeft 1 kogel in zijn rug gehad. Die door zijn long is gegaan, want hij is ook gestikt, zeg maar, in zijn bloed zo gezegd. En hij is 1 keer in zijn arm geraakt, zeg maar. Hij is in de bosjes gesprongen naar zijn tuin toe. Want je kan de hoek omgaan, dan kom je bij de voordeur, zeg maar. Maar die tuinen die grenzen allemaal aan elkaar, dus je hebt geen achterpad, zeg maar. Is hij door de bosjes heen gesprongen, ja, om te kunnen vluchten in ieder geval. Want geloof me dat hij bang is geweest. Ja, hij heeft door die tuin heen geschoten. Heel zijn magazijn leeg. Ik weet niet hoeveel dingen in zo'n 7 waarschijnlijk, zeggen ze. Je hebt die magazijn leeg geschoten, maar er zaten ook mensen in de tuin daar zo. Ik heb videoopnames ook gemaakt van de kogelgaten die door huisjes zijn gegaan. De schuttingen, heel de reutemeteut. Ik heb die opnames ook gemaakt toen ze daar een onderzoek deden. Toen ben ik ook weggejaagd. Toen zat ik bij zijn vriendin boven.
Want daar kon ik heen vluchten, want ik wist dat de politie daar niet heen zou komen, snap je? Want die gaan niet nog een keer dat meisje lastigvallen, begrijp je? Nou, toen kon ik weer makkelijk wegkomen met mijn beeldopnames. Maar dat was dan weer daarna hoor. Want ik wou filmen wat er echt, weet je wat, in die tuinen. Die wil ik je ook allemaal geven hoor, is geen probleem. Hij heeft gegild als een speenvarken. En hij heeft geroepen naar zijn onderbuurman, waar hij goed mee bevriend was, maar die was op dat moment niet thuis. En hij heeft echt geschreeuwd als een speenvarken. Die agent, op dat moment dat hij die agent zijn magazijn heeft leeggeschoten, komt er een politiebusje aanrijden met 2 agenten erin. Op dat moment zijn die 2 agenten gekomen en hij is in die auto gestapt, die agent, en weggereden. Ze hebben hem ook laten leren, ze hebben hem ook niet geholpen. Daar ken ik echt heel veel. Als je de wijk in zou gaan of een oproep zou doen van neem contact op met jou, zeg maar. Ik weet zeker dat de mensen gaan praten. Begrijp je? Want op dat moment, ik kreeg gelijk een belletje, Mike Stok is neergeschoten. Weet je? Nou, toen wist ik nog helemaal niks. Toen ben ik er gelijk heen gegaan, het is hier een paar straten verder. Op mijn scooter ben ik heen gegaan. En ik was er direct, toen waren we de linten aan het uitzetten. Er was gelijk mee, ook met honden. Voor de mensen, zeg maar. Want ja, de mensen werden boos natuurlijk. En toen heb ik een meisje geïnterviewd, in ieder geval zonder camera, want mijn telefoon was leeg. Dus ik heb een andere telefoon geleend even, om dat te kunnen opnemen. En dat was een Turks meisje en die zei van, ik liep met mijn oordopjes in van mijn iPad. En ik liep op straat en ik hoorde klappen. En ben jij er nog? Oké, die hoorde klappen, dus ze doet de oording uit en ze ziet die agent schieten op Michael. Ze zegt, hij rende weg. Hij zegt, hij rende weg, weet je. Dus ik zeg, wil je dat ook op beeld vertellen, weet je. Toen heb ik mijn cameraatje aangedaan van een geleende telefoon. Heb ik dat ook opgenomen. En dus ook haar verklaring. Ik heb alleen één verklaring van dat meisje, maar mijn dus die liep ook daar toevallig met zijn kind en zijn vrouwtje. En die zag het ook voor zich gebeuren. En dat is echt ook een ware getuige. Maar de mensen die daar waren dus, er werd geroepen, kijk, ik ging filmen en ik wou dat de mensen gingen praten, snap je? Toen heeft de politie de getuigen gelijk weggehaald. Dus de buren van Mike en zo, en gelijk naar het bureau gebracht. Maar daar waren er ook een paar, en dat heb ik ook op beeld, die wouden niet mee. En die zijn ook gebleven, zeg maar, daar zo. Die mensen hebben daar tot 1 uur s'nachts op het bureau gezeten en toen pas werden ze verhoord. Tot 1 uur s'nachts, terwijl het 6 uur was gebeurd ongeveer, snap je? Ja, precies. En ja, dus die mensen, ja, het is gewoon een vies spelletje, echt waar.